Sorry dat ik je even stoor. Ben je hard aan het werk? Een beetje wel, ja. Ga je anders even mee naar buiten? Oké. Het is lekker weer. Ik kom eraan. Het is wel frisser dan gisteren. Ik zet even nog een paar raven en dan kom ik achter je. Jasje aan. Ja, oké, door. Ah, Een bekende. dag Henk. Fijn dat je er bent. Gezellig. Want Moet je hem afwachten? Nou, je weet nog, vorige keer hebben we afgesproken om te gaan wandelen. Ja. Omdat je al zoveel zit. Heel goed, heel goed. Zit je nog steeds zoveel? Ja, helaas wel. Nou, kom, gaan we in beweging komen. Hoe gaat het met je? Volgens mij wel goed. Nog geen momenten gehad dat je dacht, mijn hemel, waar ben ik aan begonnen? Jawel, zo af en toe heb je die momenten wel. Maar over het algemeen vallen die nog wel mee. En wanneer heb je die zo al gehad? Nou ja, zoals bijvoorbeeld een paar weken geleden toen we als universiteit weer in een soort van mediale vuurstorm terechtkwamen rondom publiciteit na verkiezingen. Nou, dat blijft een beetje vaag, maar dat moet ik bewust zo doen. En nou ja, wat je dan allemaal over je heen krijgt, dat is, nou ja, dat kost nogal veel energie. Ja. En in het vorige interview vertelde je, was je er behoorlijk stellig op dat je vooral onderwijs zou blijven geven en onderzoek zou blijven doen. Hoe is het daarmee gesteld? Ja, dat is me ook echt wel gelukt. En ik had ook al eerder gezegd van dat wil ik ook heel erg graag. Nu moet ik wel zeggen dat als het gaat om het onderwijs, ik al heel erg gemerkt heb dat het heel leuk is om allerlei gastoptredens te doen. Maar om nou in reguliere vakken ingezet te worden, dat heb ik nu ook weer gedaan de afgelopen keer. Rondom een vak Methodology of Comparative Law. Maar als je dan in een normaal ritme terechtkomt met in ieder geval ook niet alleen het onderwijs, maar ook presentaties beoordelen, papers beoordelen, feedback geven, dan merk je toch dat het bestaan van een universiteitsbestuur dusdanig hectisch is dat het vaak niet zo gemakkelijk te plooien valt. Publiceren nog steeds. Toevallig vorige week is er een stuk verschenen in Higher Education over onderzoekssamenwerking met China. Dat heb ik samen met een onderzoeksstudent, een masterstudent geschreven en daar ben ik eigenlijk wel een beetje tevreden over. Klinkt goed. En voor dat onderwijs kom je dus ook wel bij de faculteit Rebo, waar je oorspronkelijk vandaan komt. Heb je dan heimwee? Ja, ik moet wel zeggen dat ik mijn companen in Rebo wel mis zo af en toe. Er zijn natuurlijk wel mensen die vaak met onderwerpen bezig zijn die ik vakinhoudelijk heel erg interessant vind. En dat kan ik niet meer dagelijks doen. Soms mis ik dat wel, ja. Maar je krijgt er, het is een cliché, je krijgt er ook wat voor terug, lijkt me. Ja, een heleboel hele interessante problemen, ja. Maar behalve problemen vast ook... Uitdagingen, jazeker. En kan je een paar eigenschappen noemen die heel handig zijn gebleken tot nu toe als rector? Nou ja, ik denk dat het enorm helpt dat ik mateloos nieuwsgierig ben. En eigenlijk wel overal, zeker als het gaat om wat al die spannende jongens en meisjes hier aan het doen zijn in onderwijs en onderzoek, wat overal in geïnteresseerd ben. Dus dat helpt heel erg met het leuk vinden van het werk wat ik doe. Ja. En eigenschappen die je in de weg zitten? Ik praat heel veel. Ik let zoveel dat ik af en toe heel erg moe van word. Ja. Zullen we anders even gaan zitten? Ja, graag. Ja, goede timing. Nou, voor zo'n interview kan het geen kwaad dat je veel praat. Dat is ook wel gezellig. En in het vorige interview dat wij deden, dat was zo'n maand of 8 geleden. Ja. Toen was je nog niet zo lang rector. Vond je het jammer dat er zoveel nadruk lag op grants en prijzen en op die wetenschappelijke carrière? Ja. Heb je al verandering gezien op het gebied van aandacht voor het hele individu, voor andere eigenschappen dan alleen maar wat er tot nu toe van de klassieke... Ja, en dat vind ik heel leuk om dat mee te maken, zonder dat we als universiteitsbestuur of ik als rector met allerlei maatregelen moet komen. Zie je dat in allerlei gesprekken die ik voer
mensen daar spontaan zelf mee komen. Als het gaat om onderzoek wordt er heel veel door mensen ook van de Utrechtse Young Academy, maar ook anderen wordt meteen ook gesproken over moeten we team science niet veel meer voorop stellen. We hebben nu tal van gesprekken vanmiddag ook weer met vice-decanen onderwijs. Over hoe je naar onderwijsprestaties kijkt. En dan zie je dat steeds meer het besef gaat ontstaan. Ja, we hebben toch, als het gaat om beoordelen van mensen, ook in het licht van een academische carrière, naar veel meer te kijken dan alleen maar de grote prijzenpot. Met name de individuele prijzenpot, bij NWO of bij de IRC's of zo. En in hoeverre heeft dat te maken met jouw eigen karakter, denk je, dat je dat zo belangrijk vindt? Ik weet niet of het direct met mijn karakter te maken heeft, maar het heeft wel met een hele duidelijke overtuiging te maken dat als het gaat over zeg maar, de opdrachten waarvoor wij staan, als het gaat over de vraag van wat willen we betekenen als universiteit, dan betekent het ook dat je meer kwaliteiten nodig hebt dan alleen maar heel erg goed onderzoek doen en heel erg goed publiceren in high-ranked journals. Het gaat dan om toch een samenstel van kwaliteiten en activiteiten die we voor de samenleving doen, in het onderwijs en het onderzoek organiseren. Ja, en dan heb je dus ook andere maatstaven te hanteren. En dan heb je ook vaak van meer mensen andere kwaliteiten nodig. Zullen we weer een stukje? Ja, de zon. Lekker de zon in, inderdaad. Ja. Zeg, als je nou één onderwerp zou moeten kiezen dat je het meest aan het hart gaat, welke zou dat zijn? Van alles wat we aan het doen zijn op de universiteit. Dat is lastig, hè? Eén keuze, je mag ook twee. Nee, maar er zijn er wel een paar die mij heel erg bezig hebben gehouden de afgelopen maanden. En dat is één, dat is het hele grote vraagstuk van hoe zorgen we voor meer diversiteit in de universiteit. En daar hebben we ook een heleboel heel interessante dingen gedaan. Onlangs heb ik meegedaan aan een mooi initiatief van onze mensen ook aan de tafel voor Utrechters, Utrecht voor de Utrechters. Dat was in het academiegebouw met 80 anderstalige Nederlanders, om het zo maar eens te zeggen. En het was prachtig om mee te maken hoe we nieuwe Utrechters in onze academie konden trekken en interessante gesprekken konden voeren in gebrekkig Nederlands en nog gebrekkiger Nederlands. En ik heb altijd maar gezegd, ik kom uit de Achterhoek, dus mijn taal komt ook ergens anders vandaan dan het Nederlands. Maar die diversiteit roept ook vaak wel een hoop emoties op. Ja, en ik begrijp dat voor een deel ook wel. Aan de andere kant begrijp ik ook dat het toch ook wel heel erg in de zwart-wit stellingen wordt getrokken door mensen die om allerlei politieke redenen hier geen zin in hebben. En andere onderwerpen? Nou, waar ik de laatste tijd ook heel intensief mee bezig ben geweest, en dat heeft ook heel erg te maken met hoe wij ooit bedacht hebben hoe het bachelor-masterstelsel eruit zou moeten zien, dat we studenten heel veel ruimte willen bieden om zich ook in andere disciplines te bekwamen en zich ook verder te profileren op allerlei gebieden. En die profileringsruimte, die vrije ruimte die we gemaakt hebben in de bachelor, die wordt in mijn ogen onvoldoende benut en niet alleen in mijn ogen. En we zijn heel erg aan het kijken wat ons daar nu eigenlijk in de weg zit, wat studenten in de weg zit, wat ook docenten in de weg zit, om daar beter gebruik van te maken. Want we hebben sterk het idee dat als het gaat om de verdere ontwikkeling van onze jonge academici, dat ontzettend nuttig is om juist die verbreding te zoeken. Als je nou op zaterdagavond eens op een feestje zit, waar vertel je dan het meest trots over? De universiteit. Over de universiteit? Nou, misschien je gezin, maar ik heb nog niet zo snel de neiging om in mijn vrije tijd over mijn werk te willen gaan praten. Hoewel mijn werk voor een deel mijn hobby is. Maar als ik dan over mijn werk praat, dan kan ik eigenlijk alleen maar met een big smile praten over de mooie dingen die ik hier voortdurend tegenkom. En het enthousiasme van mensen, dat ze er iets bedacht hebben of dat ze iets leuks hebben uitgevonden, ook in het onderwijs. Dus daar kan ik wel enthousiast over worden. Maar ook gisteren nog, ik sprak aan de Russische studenten die ik ontmoet heb in het kader van een seminar over public order and security dat ik geef. En die vertelde dat ze zo ontzettend enthousiast was dat ze voor het eerst in haar, noem het maar, onderwijsbestaan, dat ze samen met studenten van allerlei verschillende disciplines kon nadenken en mocht nadenken over een bepaald thema en dan vanuit haar vakgebied allerlei suggesties kon inbrengen over hoe je een probleem analyseert. En daar bedankte ze mij uitvoerig voor dat wij dat eigenlijk voor haar mogelijk hadden gemaakt. Dus dan ga ik met
met blijdschap naar huis, moet ik maar zeggen. Ja. Prachtig. En je zei in je vrije tijd praat je niet zoveel over werk. Ik zei net zaterdagavond, we gaan even naar zaterdagmiddag. Als ik dan onverwacht bij jou langskom, wat ben je dan aan het doen? Nou, als het een beetje mooi weer is, dan ben ik het gras aan het maaien. Oh? Ja, dan ben ik gras aan het maaien. Dat met een handmaaier? Of? Nee. Oh. Ik heb sinds kort het grote plezier dat ik een zitmaaier heb. Oh? En dat is zo rustgevend. Daar kun je, als je het grasveld ernaar hebt, kun je bij wijze van spreken 1,5 uur kun je heel erg rustig mediteren op een grasmaaier. Dus het is een soort mindfulness. Dat is de enorme mindfulness. En ik zeg altijd maar, de meest interessante ideeën krijg ik altijd op de grasmaaier of onder de douche. Dus dat soort dingen heb je wel nodig. Ja. En andere dingen na het grasmaaien? Nou, als ik mezelf een plezier wil doen, dan gaat het echt wel over het lezen van romans, het lezen van detectives, dat soort zaken. En heel veel muziek luisteren. En dan kan het van alles en nog wat zijn. Als ik thuis klassiek opzet, dan jaag ik allerlei mensen het huis uit zo ongeveer. Maar in mijn werkkamer kan ik het altijd doen. Dus de afgelopen tijd was de Matthäus Passion weer heel veel te horen. Maar voor het overige varieert het van Benjamin Herman tot en met, nu Elbow heel veel. Dus ik amuseer me heel erg met muziek. Where all the biggest questions meet, with little feet stood in the side, and this is where the echoes slow to nothing on the tide, and where a tiny... Nou, dat lijkt me een behoorlijk vol bestaan, het rectorschap. Veel tijd om te reflecteren heb je denk ik niet. Doe je dat ook op je grasmaaier? Nou, voor een deel wel. Maar ik merk, en dat heeft volgens mij iedereen wel, dat je het heel erg hard nodig hebt om tijd te creëren, om te reflecteren. En, nou ja, dat lukt mij niet altijd, maar ik ben wel heel erg bezig, ook samen met Annemieke, secretaresse, om ervoor te zorgen dat er voldoende gaten in de agenda zitten. Om inderdaad echt over dingen na te kunnen denken. Al dan niet samen met collega's. Maar het is een tussendoor. Ja, dat moet ook. Maar het is een spannend gevecht met de tijd. Ja. Nou, we hebben het over studenten gehad. We hebben het over wetenschappelijk personeel gehad. Kom je ook wel eens een lid van het ondersteunend personeel tegen? Ja, dat mag je wel zeggen, ja. Gelukkig hebben we daar heel veel van. Want we hebben ontzettend veel om handen. En het is natuurlijk ondenkbaar dat 3 collegeleden alles zouden weten. En het is fantastisch om te zien dat ik eigenlijk ieder uur van de dag me omringd kan weten met ontzettend veel deskundige professionals, deskundige ondersteuners. En die mij ook voor de meest gruwelijke fouten weten te behoeden. Dus ik ben erg dankbaar dat we een bestuursgebouw vol met goede ondersteuning hebben zitten.